Als de lip pint loon is en strikken smiet, jennen wie het veld in. Zie, dit is de laatste doos. Eerst even weer achter het nou wel dat. Ja. Het is een Engelsen. Ik heb al eens een keer van een oud boerman een leep gekregen. Dat wie een oude ijzieker. En die weer ik zo gek op. En toen ging die man een opstappenleep. En hij zei, Jenke, als ik er net mee ben, dan krijg je toch mijn leepje. Ik denk dat deze leep wel van 1940 is. Toen de man stoorde, toen zit er een briefje bij van Jenke. Nou, daar ben ik maar begonnen. En toen heb ik in 1981 het eerste leep-iPhone. Daar ben ik ook zo weer bij. En toen in 1981, ik was leepensparrie. En ze nou en dan, zo, toen heb ik eens weer eens in je phone. Een hele mooie leepman, die hier een stekende poort, die heb ik op stapje letten. Als de lip pint loon is en strikken smiet, jennen wie het veld in. Vroeger sleepte ik altijd niet lang. Ik heb ook 4 of 6 keer het eerste van de gemeente gevonden. En dan moest ik altijd bij de politie eerst aanjagen. Dan ging men, die zei me al aankomen achter het laanwaai. En dan hier ik de brandfiets die al klaar hut erin, want je kon wel eens twats wezen. Nou, dat moest net. Dan heb ik hier een paar klampen die hier kregen, omdat Dales mij het oorkonde toen het jaar was eerst. En later had er dat wel vergoeden. En toen hong deze, toen ik in de nacht thuis kwam, hong deze aan de kruk van de deur. En als ik er nou maar ren, dan pikken ze in de vlierbedekking. Tja, als ik zo ren. En zo, ik moet ik wel net boeten aan hebben, want dat vind ik schande. Ik heb ze zo speciaal bij ze van mij maken. Nou, dat is uniek. En met eerst aanbetters. Goed lang daarop drukken. Dat is een meter. Ja, maar er komt beweging in. Let op. Nee, net vooruit, Wan. Hij is er al. Oh. Ja, dat is die van Hooibeppen, dat weer meest mijn telefoon. Oh, wat maakt nou? Nou, hij hoeveel een heeft van? Nou, dan naar die. Nee, nou, dan moet er 0 op staan. Dan moet even 0 drukken, zolang dat er... Ah, maar dan maar 1 hier dan. Dus druk maar op 1, dat wil misschien wel. 1, ja. Oh, ik moet wel een telefoon eerst maken. Nee, dan moet eventjes weer om, maar die C. Goed zo, en dan geven we maar dit denkje heen en weer. Oorkant uit. Die? Die. Maar die is straks in het veld stenen. Lukt het dan wel, denk je? Nou, maar die grote handen en wat koud water. Ik moet bij een paar keer zo maken, maar die dat ding moet leren. Dat wordt met mij niks. Wat maak je dan Troja? Nou, hoeveel eind ik vond haar. En ik moet eerst intoetsen de hap. En als dan een berichtje weer komt dat het ontvangen is, dan mag ik het iPad uit net worden. Ja, dan mag ik het met de hand net aankomen. Dus krijg ik bij mijn criminelen, ze zijn hartstikke gek. Ja, maar het zal toch wel matten. Ze hebben het uitgevonden.